Het is maandag 22 mei 2017. Welkom bij Nieuws 1. De regering doet er goed aan om de aangekondigde hervormingen die nodig zijn voor het gezond maken van onze economie uit te voeren. Dat de ondersteuning van het IMF niet meer nodig is, zou geen reden moeten zijn om de hervormingen aan te houden, zegt Stefan Sang, DNA-lid van de NDP. Nou, ik denk wel dat die hervormingen in ieder geval door moeten gaan. En een ding dat de crisis met zich heeft meegebracht is dat we nu echt gaan kijken naar die hervormingen. Want als er geen crisis was, zouden we nooit kijken naar die hervormingen. We weten van met z'n allen dat de subsidies moeten worden afgebouwd. Het is geen goede constructie en vandaar dat IMF ook daarop zit te hameren. Bouwen jullie al die subsidies af? En gaandeweg zijn er stappen ondernomen. Op dit moment denk ik niet dat het goed is voor de samenleving in ieder geval om die zware maatregelen door te voeren als verhoging van energie vanwege afbouw van subsidies, etc. Ik denk dat we dat wel moeten doen. We moeten naar die constructie gaan, alleen om het land gezond te maken. Want we hebben zoveel overheid, ambtenarij, dat echt overvol is. En ja, u noemt het zelf ook daarnet, de subsidies voor bustransport, voor scholing, voor wat dan ook. Ja. Subsidie is niet goed. En we moeten, ik denk dat we het in ieder geval moeten afbouwen, maar we moeten goed kijken naar subjectsubsidie. Wie hebben het nodig, die moeten we subsidiëren. En niet klakkeloos iedereen gaan subsidiëren. Maar wanneer u zegt van ja, de subsidies moeten worden afgebouwd, dan krijgt de coalitie dan ook zo de kritiek vanuit de oppositionele kringen vanuit het veld, waarbij wordt gezegd van nou, er is een sociaal akkoord geweest. En eigenlijk heeft de NDP, wanneer dit soort van subsidies worden afgebouwd, alles wordt afgebouwd, ja, het volk is voor de gek gehouden. Nou kijk, je kan het, als je een hond wil slaan, dan vind je altijd een stok. En het gaat erom dat we echt in een crisis zitten. Het leven is duurder geworden. Klopt. Dat zonder meer. We zitten in een situatie waarbij elke regering, het maakt niet uit of het Bouterse is, het maakt niet uit of het Venetiaan is of wie dan ook, die komt in deze situatie terecht. Het is een economische crisis. Onze inkomsten zijn zodanig gekelderd dat je niet kan zeggen van hey, je hebt 50% minder gehad dit termijn. Je hebt veel minder gehad. Je hebt maar 20% gehad van wat je normaal kreeg. Dus elke regering die hier aan de macht zou zijn, die zou datzelfde moeten voelen. En ik denk dat de maatregelen die nu zijn getroffen, die zijn voldoende in ieder geval geweest. Dat zien we ook uit de cijfers, om uit het dal te komen. En ik kijk uit naar het gesprek met het ministerie van Financiën als hij terug is om ons meer daarover uit te leggen. Want hij zegt dat de cijfers van IMF nog aan de lage kant zijn. Dus ik wil graag daar wat meer van weten in ieder geval. Ja, en dat van het lenen. In het parlement is ook die opmerking gemaakt van ja, maar hoe zit het met dat leengedrag van de overheid? Ja. Ik wil weten van u van ja, moet er daar wel iets mee gebeuren? Ja, sowieso. Kijk, als ondernemer zeg ik, je moet kunnen lenen. Lenen is om dingen mogelijk te maken die je niet zou kunnen doen, omdat je dat geld niet hebt. Maar dat doembeeld van generaties zullen de leningen... Kijk, daar heb ik ook niet zo'n boodschap aan. Want kijk, dat werd ook gezegd van de Weidenbosbrug. Kinderen zullen dat moeten eten en dat soort dingen. Maar kijk, vandaag heeft het alleen ontwikkeling gebracht. Zeker komen wij naar de Oost-West-verbinding, het heeft alleen maar economie gestuurd. En we moeten kijken waar de investeringen, waar het geleend geld wordt gebruikt. En we moeten echt kritisch opstellen naar de regering toe en dat doen we ook. Zoals je ziet ook in het parlement. De coalitieleden zijn een van de kritischere leden in het parlement voor wat betreft de investeringen. En uiteindelijk zeg ik, we moeten er samen naartoe gaan. De door de oppositie geleide protestdemonstratie van afgelopen zaterdag, die hebben geen indruk gemaakt op het DNA-lid Stefan Sang van de NDP. Er zijn volgens hem daadwerkelijk personen die het oprecht moeilijk hebben vanwege de economische crisis, waarmee er volgens hem politiek mee gedreven wordt. De oppositie heeft geen boodschap om uit de crisis te komen, zegt Stefan Sang. Ik heb wel een politieke manifestatie gezien. Ik heb gezien dat er mensen zijn die inderdaad op straat zijn gekomen, ze waren ontevreden. En daar moeten we als regering wel rekening mee houden, denk ik.
Maar tegelijkertijd zeg ik denk niet dat er iemand van de oppositie is die blij is met de opkomst. Ik heb gezien dat het een politieke manifestatie is geweest en dat deed me denken aan de oude politica, deed me denken aan de verkiezingen die we achter ons hebben gehad. En het leek op een massameeting van de VHP, als ik het zo mag zeggen. Ja, in Grunjari. In Grunjari. En kijk, wat het politieke betreft, daar heb ik geen boodschap aan. Want ik ben van mening dat we het eindelijk eens een keer samen moeten doen. De verkiezingen zijn voorbij. Mensen moeten accepteren wat het volk heeft gezegd. En het volk heeft gekozen voor een andere richting. En men gooit het steeds op het ombuigen van het beleid, Maar daar zijn we doorgaans mee bezig. En wat ik heb gezien in het parlement is dat mensen klagen dat het IMF-project wordt stopgezet. Terwijl ik dan zeg van oké, je mobiliseert mensen op straat vanwege de hoge benzineprijzen, je mobiliseert mensen op straat vanwege verhoogde energietarieven. Maar tegelijkertijd zeg je dan dat we door moeten gaan met IMF. Dat kan er bij mij niet in. Want kijk, de regering zegt, we hebben nu een beetje ademruimte, laten we het volk ontzien. Begrijp je? Dus als we het niet hoeven, dan moet dat niet. Ja. Hoort u dus dat in 2016 de protestacties zijn begonnen, onder andere met dat als boventoon waarom het IMF. En nu wordt dus aangegeven van waarom werken we niet meer met IMF. Dus, nee, precies. Het is ook nooit goed. Het is nooit goed. En dat zie ik steeds terug ook in het parlement. En dat is die dwarsligging. En we moeten een keer beseffen dat, kijk, Suriname heeft nooit een eigen economie gehad. En we zijn altijd afhankelijk geweest van het buitenland, ontwikkelingshulp en dat soort dingen. Nu met Bouterse doen we dat alles op eigen houtje. Het is niet makkelijk zoals we nu ook zien. We zitten ook in een crisis, maar de IMF zegt ook, we komen er langzaam eruit. En ik denk dat we alle zeilen bij moeten zetten. Ik denk dat we allemaal met elkaar moeten werken juist, om daar bovenop te komen. En ik vind het jammer dat het zo politiek wordt gebracht. Maar ik wil wel de nadruk leggen, mensen hebben het wel moeilijk. En zeker ook in deze crisis. Maar we proberen ook alles eraan te doen om die mensen te ontzien. Ja, toch zijn er politieke leiders die hebben aangegeven dat van het IMF, wij hebben ook contacten met het IMF en wij weten beter. Het is niet dat wat er wordt verkondigd door de politieke leiding van het land. Is het, wat we dan zo, de vraag die we dan stellen is van, wordt hiermee geen onzekerheid gekweekt in de samenleving? De regering zegt dit en dan krijgen we dan politieke toppers uit de oppositie die zeggen van eigenlijk zit het anders, want we hebben ook contact met IMF. Ja, dat zeker. Het schept een zekere onzekerheid ook binnen de samenleving. En ik vind het jammer. Bepaalde mensen spreken met de top van hier, met de top van daar en zo en brengen boodschappen naar buiten. Terwijl de IMF zelf ook zegt, we komen eruit. Economisch staat Suriname er niet sterk voor, maar we zien een stijging in de economie. En de IDB zegt ook dat we nog steeds tot een van de veiligste landen in de regio behoren. En dat zijn dingen die we allemaal moeten meenemen, want in de regio hebben de mensen het ook moeilijk. De regio heeft ook te kampen met de crisis, de regio heeft ook te kampen met verhoogde criminaliteit. Maar wij doen ons best om daar in ieder geval op in te spelen. Ja, men heeft het moeilijk in Suriname. Onze president heeft er ook gezegd tijdens een meeting in begin mei, van ook NDP'ers hebben het moeilijk. Klopt. Maar wat wordt er dan gedaan? Nou, heel veel wordt gedaan. Alleen, kijk, in ieder geval moet je uit de economie moet weer aantrekken. En wil je de economie aantrekken, dan moet je gaan naar eigen productie. Want we lenen om te investeren in onze productie. En er zijn diverse projecten zoals agrarisch, LVV, zijn er zoveel mogelijkheden. We zijn onlangs geweest naar het project van het Nationaal Leger. Het Nationaal Leger is zelfvoorzienend. En het is indrukwekkend om te zien wat ze allemaal daar doen. En het is niet alleen dat het leger plant voor zichzelf, het leger heeft kippen, koeien, en ze zijn echt zelfvoorzienend en ze zijn ook bezig met kleermakerij. Ze maken hun eigen uniformen.
En dat zijn dingen waar we naartoe moeten gaan. En die hele mindshift moet komen vanuit de samenleving. Dat we het samen zelf moeten doen. We moeten niet steeds kijken naar het buitenland, we moeten niet steeds kijken naar Nederland of diaspora om ons te komen helpen. We moeten het zelf doen en dan komen de mensen hier om te investeren. Als ze willen komen, dan zijn ze welkom. Na een oproep van vakbonden en sociale organisaties zijn zeker 15 Braziliaanse steden betogers gisteren de straat opgegaan om het aftreden van president Michel Temer te eisen. De krant Jornal O Globo meldde dat er betogingen zijn in onder meer Rio de Janeiro, São Paulo, Recife en Belo Horizonte. Het Hooggerechtshof in het Zuid-Amerikaanse land gaf afgelopen week toestemming voor een onderzoek naar de gangen van Temer. Die wordt ervan beschuldigd dat hij akkoord ging met het omkopen van een belangrijke getuige in een corruptieonderzoek. De nieuwssite O Globo heeft opnames van een gesprek tussen Temer en 2 hooggeplaatste medewerkers van het vleesbedrijf JBS die samenwerkten met het Openbaar Ministerie om zelf strafvermindering te krijgen. Dat gesprek deed vermoeden dat Temer zwijggeld had betaald. Temer heeft ontkend dat hij omkoping heeft goedgekeurd. Hij is niet van plan om uit eigen beweging op te stappen, liet hij dit weekend weten. In Jemen zijn door de cholera-epidemie nu al 315 mensen om het leven gekomen. Dat meldt de Wereldgezondheidsorganisatie WHO. Er zijn ook al 29.300 vermoedelijke gevallen geregistreerd. Het aantal slachtoffers groeit erg snel. Vrijdag waren er nog 6.000 verdachte gevallen en 70 slachtoffers minder. De epidemie brak in oktober vorig jaar uit. Het land heeft door de burgeroorlog die in 2014 begon, grote tekorten aan schoon drinkwater. In de hoofdstad Sanaa, die grotendeels in handen is van de Houthi-rebellen, werd op 15 mei de noodtoestand uitgeroepen vanwege het toenemende aantal cholera-gevallen. Cholera veroorzaakt zware diarree en braken en is vooral erg gevaarlijk voor kinderen, oudere mensen en zieken. De Wereldgezondheidsorganisatie heeft gewaarschuwd dat zonder dringende noodmaatregelen in de komende 6 maanden 250.000 mensen besmet kunnen worden door de gevaarlijke darminfectie. Tientallen pas afgestudeerde studenten aan de Universiteit van Notre Dame in de Verenigde Staten zijn zondag de zaal uitgelopen bij een speech van vicepresident Mike Pence. Pence was een van de sprekers tijdens de afstudeerceremonie op de katholieke school in de Amerikaanse staat Indiana. Op dat moment dat Pence het woord kreeg, stonden enkele tientallen van de ongeveer 1000 aanwezigen zwijgend op en verlieten de zaal. Zij deden dit uit kritiek op het beleid van president Trump, waar Pence volgens hen deel van uitmaakt. Ook wilden de studenten solidair zijn met degenen die geraakt worden door het beleid van Trumps regering. Dit was een verwijzing naar het geblokkeerde inreisverbod van Trump dat had moeten gelden voor burgers van 6 landen waar veel moslims wonen. Pence besteedde geen aandacht aan de leegloop en ging rustig door met zijn toespraak. Dit was het dan voor Nieuws 1. Voor meer nieuws verwijs ik u naar het journaal om 7:30. Een fijne dag.